struikel je iedere ochtend over je eigen bestrating omdat het niet meer recht ligt? Wij laten je graag zien hoe je de bestrating weer kunt herstellen. Om te beginnen haal je eerst het straatwerk eruit wat hersteld moet worden. Het beste is om dit te doen met twee oude schroevendraaiers. Wip de steen omhoog met de ene schroevendraaier en steek dan de andere eronder om ruimte te creëren. Na alle nodige stenen verwijderd te hebben, vul je de ondergrond op met straatzand. Hierbij is het belangrijk dat de ondergrond vlak is. Gebruik hiervoor een waterpas om hobbels en gaten eruit te vlakken. Nu mag het straatwerk er weer in. Hierbij moeten de klinkers iets hoger liggen dan de rest. Zo kunnen ze door het trillen weer gelijk komen te liggen. Je kunt dit eventueel met een rubberen hamer aanslaan, maar pas op je vingers, want die heb je straks nog nodig. Zorg dat de stenen schoon zijn en het oude zand eraf is, zodat het mooi strak aansluit bij de rest. Vervolgens ga je met het trillapparaat over de stenen heen om ze er goed in te trillen. Waarschijnlijk heb je deze niet in de schuur staan, maar ze zijn vaak te huur bij bouwmarkten. Het is heel belangrijk om als laatste stap het zand goed in de voegen te vegen. Door een regenbui zal het zand er verder inzakken. Regent het niet in deze periode, dan mag je de natuur een handje helpen met de tuinslang. Nu kan de bestrating er weer tegenaan en ligt het weer super strak.